gaan naar de speelplaats van 3FM. Bo staat daar nog steeds. Yes. En we gaan naar de single, hè? Ja. Ik heb onwijs veel zin in de single. Ja, grap. Nee, ik heb er echt zin in. Ik vond het gewoon even leuk dat ik Robin gevonden had. Tired of giving good things up, zo heet hij. En je moet me even uitleggen, want zoals wij DJ's die single hebben aangeleverd gekregen, was dat in de Monopunk remix. Ja. Hoe zit dat? Nou, dat album No Man's Land, was die bijna klaar. Ja. En toen zei Danny, ja, maar ik heb ook een leuk Duits bandje, dat heet Monopunk. En wij kunnen wel wat met die track. Oké. Okay. En toen heb ik heel lang getwijfeld. En toen heb ik gezegd van, nou, kunnen jullie een soort layout maken daarvan? En dat hebben ze gedaan, een soort van eerste versie. Toen heb ik het naar onze toetsenist, Ton Snijders, doorgestuurd. En die mailde meteen terug, single, zei hij. Ik zei, nee, je maakt een geintje. Nee, ja, single. Ja. Dus, nou ja, toen dacht ik, ja, dan moeten er op het album nog twee remixen. Dus de 13e en de 14e track zijn twee Monopunk remixen. Oké, maar is dit nou echt de officiële single, de versie die de mensen moeten leren kennen? Ja, ja. Absoluut. Ja. Oké, okay. Dan gaan we luisteren naar Bo live op de speelplaats van 3FM. En het fantastische Tired of Giving Good Things Up. Let's begin with the ending. It's the end where the light begins. At what starts, there's no way back. No way back to the original thing. Take your time to think, take your time to fight. Seduce me to debate all night. Gotta work it out, work it out. Save the day, save the day. Got a good thing, I was here to stay. I'm losing all your mountains, Susan, left there and all the other things you couldn't bear. And I'm tracing down the sorrow, chasing all the pain away. Baby, I'm tired of giving things up. Baby, I'm tired of giving things up. Giving good things up.
Bo op de speelplaats van 3FM. Je had het net al even over de monopunk remix van dit liedje, wat eigenlijk gewoon nu de huidige versie is van Tired of Giving Good Things Up. Dat is gemaakt door een Duits bandje, monopunk. Ja. En je hebt ook wat Duitsers in je bandje zitten, toch? Ja, dat is monopunk, hè? Dat is monopunk, gewoon echt. Oké, dus het is nu ook echt je huidige band geworden? Dat is de huidige band, zeker van de huidige single. Oké. Maar die spelen ook gewoon mee als jij ergens optreedt bijvoorbeeld? Ja, dat doen ze ook mee. Ja. Oké. Dus ze zijn heel sympathiek. Dus eigenlijk zijn zij gewoon van monopunk omgebouwd tot Bo, de band? Ja, nou, ze begeleiden in Duitsland, begeleiden ze Max Mutzke. Begeleiden ze veel. Dat is een, die jongen is ooit hoog geëindigd bij het Songfestival. Ik check altijd Mike, dat is mijn Duitse database. die Deutsche database? Die begeleiden ze. En als ze hier zijn in Nederland, dan willen ze mij nog wel eens begeleiden. En we hebben Wesley Nuis op gitaar daarbij ook. Want hoe moet dat dan dadelijk? Bijvoorbeeld, je staat dadelijk in de ochtendshow bij Giel, even spreekwoordelijk. Ja, het gaat helemaal dak door. Lowlands, Pinkpop, alles komt eraan. Dan moeten ze natuurlijk een keuze maken. Ja. Is het dan Bo of is het die Duitser? Ja, maar ja, het blijft Duitsers. Dus ze zullen toch altijd voor een Duitser kiezen dan. Ja? Ja, dus ook al is het niks. Dan moet je eigenlijk op zoek naar een nieuwe band. Ja, absoluut. Dat is echt jammer. Nou goed, dan hoop ik dat ze een bandje voor je inspelen, zodat je toch kan optreden. Ik ben heel benieuwd naar de coverversie. Want als je in de ochtendshow wil spelen, moet je natuurlijk ook een mega top 50 cover doen. Maar hier in de Frieknacht moet je een cover van je eigen liedje doen. En dan in een zo gek mogelijke stijl, eigenlijk wat het verst afstaat van je eigen stijl. Heel ver. En waar heb je voor gekozen? Ja, het is een beetje een, wat ik al zei, een beetje een soort van dance-achtige feel heeft hij. En het is heel simpel, je moet het horen eigenlijk. Oké, het is Bo voor bruiloften, feesten en partijen. De single Tired of Giving Good Things Up die je net hebt gehoord, maar dan in de dance remix. Geen bruiloft. Geen bruiloft, oké, dat niet. Time.
Wauw. Je hebt niet zoveel gezegd. Dit is echt, echt heel anders een goede dance track. Ik bedoel, we hadden het net over Lowlands Pinkpop, maar dit kan zo op... Sensation. Gewoon de dance versie is dit. Te gek, hè? Heel goed gedaan. Oh, dankjewel. Tired of Giving Good Things Up van Bo, maar dan in de dance remix. En zometeen ga je nog een eigen track doen, hè? Ja, zeker. Welke krijgen we zometeen? Place of a Dreamer gaan we doen. Tot zo, Bo.